een fragment uit een van de presentaties tijdens de Dobrunetti gisteravond in Soep Osso. Onder grote publieke belangstelling vond de 10e editie van deze activiteit plaats. Gekozen is om het evenement op 29 maart te houden, omdat dat de geboortedag is van de Surinaamse dichter Robin Ravales. Het is haast 2 jaar geleden dat de laatste Dobrunetti is georganiseerd door de Dobro Stichting. Om financiële redenen is die populaire activiteit vorig jaar namelijk niet gehouden en koos de organisatie ervoor zich bezig te houden met sociaal-maatschappelijke projecten in het binnenland. Het evenement zat zoals vanouds vol presentaties van Surinaamse en buitenlandse artiesten, onder wie rappers, spoken word artiesten en leden van het dichterscollectief Kokolampu. De aanwezigen mochten ook een bijdrage leveren door middel van de open mic. De rode draad was de dichtkunst die in alle presentaties terug te vinden was. Het is belangrijk om Dobro te gedenken, gaf Rutu Ravales, lid van de stichting en zoon van Dobro, op de avond aan. De grote Surinamer heeft een belangrijke bijdrage geleverd aan de zelfstandigheid van het land en heeft een stempel gedrukt op de identiteit van Suriname. Dat mogen we nooit vergeten. Vandaar dat de activiteit wordt gehouden om zo de erfenis van de dichter levend te houden.